Ik durf geen onverwachte bewegingen te maken, maar ik dat ding eruit flikkert. Gekko level 16, die gaat evolueren. En het is vrij level 15. Ja, dan krijg je een Brixen. Dwayne level 13. En zo een bubble. De enige Pokémon die ze accepteren van die line. Nou zien we, Fennekin accepteren ze ook. Nee. Delphox accepteren ze niet. Mm-hmm. Want Fennekin is in Smash, samen met Chespin. Brixen is in Pokken. Chestnut daarentegen weer niet. Fennekin is een Volving. Ja, leuk. Oh, hij heeft een Sentret. Oké. Wil je weten wat de levels zijn van de volgende gym? 25. Dat is best wel een stap. Ja, als je... En hier is de grap. Degene daarna heeft de hoogste 32, daarna 35, dan blijft ze allemaal een beetje onder de 40 zitten. Tot aan gym... Volgens mij, ik wil zeggen, gym 6 is het opeens... Ja, 35, dan wordt het 40. En dan is het volgens mij 56 of zelfs 52. Dat is ijs. Dus dat is op zich. Ik sta scheef, dus hij kon hem precies zien. Dat is niet fijn. Oké, hallo Keita. Oh, je hebt de Pensage. Oh wee, als die fucking apen in de game zitten. Dan ga ik eruit. Volgens mij loop je alweer kapot ver hoor. Nee, ik ben de route nog niet uit. Ik ga nu pas bij de gasten, kom ik. Oh, bij Trevor en Tiano. Yeah. Ja. Ja, oké, dan ben ik wel een stuk verder. Oké, Bernard is level 13, dat is mooi. Oh ja, voor een paar dagen ook die Pokémon movie, hè? Wie? Welke Pokémon movie? Pokémon Evolution. De CGI ziet er niet uit. Vind je? Ik vind dat wel vet. Ja, Pokémons. Ja. De characters? Nee. Ook vet. Ach, ik zit maar op één ding te wachten. Ash die weer doodgaat. En dan komen we even achter van, hé, de Snorlax is er. Ik heb een vraag. Wil jij een Fennepeach, ja of nee? Moet me even op weg helpen. Die 1000-poot Pokémon van Black and White. Nee. Oké. Dan doen we het als volgt, want je weet waar we zometeen naartoe moeten, hè? Die Parfum Palace. Ja. Yeah. Dan heb je een route met hetjes, dus van die struiken waar je langs kan. En dan heb je nog een route die daarnaast zit. Alleen je komt geit de Venipede daar tegen, dus als ik die Venipede daar vang, krijg ik gewoon de crap vang die daar op de route is. Doe je ding, zou ik zeggen. Oké, hebben we nog iets speciaals hier? Ja, repel. Ik zal eerst even iets checken, want je bent toch momenteel veel bezig daarmee. Hallo. By the way, ben je nog steeds een beetje in de mobieltjes? Van welke mobieltjes goed zijn, ja, en welke een beetje minder zijn? Als ik zeg de Samsung A40, zegt je dat wat? Ja. En als ik zeg de Samsung J3 2017? Ja, ook. Welke van de twee is beter? Dan zou ik voor de A40... Wacht even, ik ga heel even kijken of ik de A40 echt degene is die... Ik volgens mij dacht dat die zo is. Samsung... Als het degene is wie het is, dat is echt gewoon een... Die is een telefoon.
Ja, A40. Want? Nee, ik moest voor werk moest ik een telefoon bestellen. Als werktelefoon. J30 zei je, hè? J3. Oh, J3. Even kijken. Ik heb ze zelf een beetje vergeleken, maar ik dacht van, oh ja, zijn prima. Nee, die A40 is, is echt een stuk beter. Ja, oké. Okay. Op alle aspecten gewoon. Ja, heb ik een goede keuze gemaakt dus. Okay. Nee, ik kreeg vandaag een ding binnen van de mail van bestel je mobiel. Want ze willen dat je daar gewoon een werktelefoon hebt. En niet, ze willen niet dat je privételefoon voor die dingen gebruikt. Zo, wat verstandig gewoon op je, voor je bedrijf. En daardoor kreeg ik van, oké, hier heb je een voucher. En kan je uit een bepaald aantal mobieltjes kiezen. En de A40 en de J3 waren de enige waar ik niet voorbij hoefde te betalen. Ja, dat is ook voor de A40 gegaan. Ja, heb ik ook uiteindelijk gedaan. Want de rest waren iPhones, Samsung Galaxy S7's, maar dan moest je allemaal 200 of 300 euro mee bijleggen. Ja, nee, bedankt. Ja, wat, maar wat heb je eraan? Het is een werktelefoon, daar bel je alleen mee. Precies. Oh, ik moest even voor je kijken naar de volgende route, hè. Oké, wat ik heb gezien op de volgende route, uit die busjes, dus aan de hergen waar je langs heen loopt, daar kan een vennepiet uitspringen. Ja. En kom je op de route daarnaast, dan kan je vangen een Oddish, een Sentret, een Ninkada, een Kecleon, een Esper of een Honedge. Oeh, Honedge, interesting. Honedge is 15%, dus niet heel laag. Ik ben nu in Camp Huppelepupstown. Ja, Camp Freetown. Je moet even naar boven toe, naar het grote huis wat daar staat. Want dan trigger je de cutscene om verder te gaan. Dat zie je. Ook belangrijk. Oké. Okay. Ah, de Pokémon game was ook de Pokémon game die andere camera hoeken als je bij de gaat hieren. Hoe je dat triggert, geen idee. Geen idee. Voor mij is het ook gewoon random. Ja, oké, okay, ik fix even die Venipede. Of jij hem tenminste niet te krijgen. Maar ik vind Venipede wel prima als Pokémon. Want het is echt een slechte Pokémon als je hem eenmaal kan levelen tot een Scolipede. Nee, sowieso niet. Zo. 1, 2, 3. Ik heb de Venipede. En wat je dus wel, wat je dus niet moet doen... Moet ik eerst naar boven? Moet ik naar route 7 of 6? Heb je het al gehad met die cutscene met Shauna en zo'n dojo fighten? Ja. Ja, oké. Okay. Moet je eerst naar route, kan je gewoon naar route 6 en dan word je toch naar route 7 toegestuurd. En dan kan je gewoon weer door. Nee, je wordt sowieso naar route 7 gestuurd. Ja. Eerst de blood... Oh, die zijn er, bedoel je. Ja, dan kan je gewoon naar boven. En wat je zometeen niet moet doen, is langs de heggen lopen. Dus gewoon in het midden van het pad blijven lopen. Hmm. Dan verlaag je tenminste de kans dat je Pokémon tegenkomt. Want in de heggen is ook nog een 20% kans op een Audino. En dat wil je dus liever niet hebben als Pokémon. Nee, mooi. Route 6. Ja. Maar dat is toch nog voor mij een encounterroute? Ja. Maar de route, het gas daarnaast is ook route 6. Ja, daar kan ik toch eerst heen? Nope, je moet eerst de hele route door. Eerst dat hele stuk door. Oké, de trainer is wel verliefd. Oké, daar schiet mooi op. Daar schiet mooi op. Rals. Fuck it. Doe deze. Oké, let's go. Dan kunnen we deze niet doen. Ja, het enige wat ze zometeen moet doen is die puzzel bij de furfgroep puzzel en dan ben je klaar.
Ah, dat is geen moeilijke puzzel. Psylic was er een confusion, sure. Dan mag zij het mooi doen. Dat is een hele mooie move om nu al te hebben. Mm-hmm. Kijk, dat vind ik dus weer niks dat ik gepoisoned ben. Oké. Bladibladibladibladibla, hartstikke mooi. Yo, Azure, volg je nog? Nope. Oké, okay, heb je nog een antidote ergens liggen hier? Nope, oké, okay, ik moet terug. What the fuck? Heb je zoveel moeite? Nee, ik heb niet zo heel veel geld, dat is een beetje punt. Ik doe ook niet heel veel trainers, dus mijn geld blijft ook een beetje minimaal. Maar laten we heel eerlijk zijn, als we alle trainers zouden doen, dan zouden we level 30 zijn bij de grens of wat. Nou ja, dat zou ook nu een beetje te zijn. Ja, deze game heeft niet zo moeite met levelen, nee. Nee, maar dat komt ook voornamelijk omdat we niet echt een idee hadden van, oké, wat de fuck moeten wij met de XP share precies doen? Poosje paarden houden. Dag stuntspoor, hallo guest. Ik ben even aan het nadenken wat de fuck ik zo meteen ga doen met die Snorlax. Het is dat quickballs nog geen ding zijn, joh. Nee. Ja, want je moet ook betalen om fucking dat paleis binnen te komen. Wat een onzin. Ik heb niet eens duizend euro, want ik word gewoon binnengelaten. Huh? Ah, heerlijk. Ik vind het The zo mooi. The game feels guilty for you. Ik vind het zo mooi als games dat hebben gewoon van... Oeh, oh, je hebt het geld niet. Je hebt het geld niet. En hij zegt gewoon van... Oké, okay, gedraag je niet als verdacht en ik zeg niks. Oké. Okay. Ik vind het helemaal goed. Ik heb eigenlijk mijn eerste psychic move geleerd. Mooi. Rawls, dat is gewoon een joke. Ik kan het zeggen. Pulpen. Moesten we niet daar gewoon daardoor heen? Waarom hoef ik niet eens deze hele plek door te kijken? Nee, dit is gewoon hier. Oh, echt. Is zo klaar. Nee, ik had ook voor de log even gekeken naar speedruns van X en Y. De meeste tijd, naast gym 8 tot aan Victor Road, zit hem eigenlijk in gym 1 naar gym 2. En wat staat er nergens op? Yo, Furfu, mag ik jou hebben? Dan krijgt je eigenaar de plus om. Ja, maar het is nu al 40 minuten geleden dat we de gym hebben verslagen, hè? Ja, nou. Moet je nagaan en we rushen nog zelfs doorheen. Nou, Sean, je kan mooi hier blijven staan. Zo. Oh ja, je had toch gezegd, wat vind je van Toy Story 4? Hij is goed. Echt goed. Beter dan 1? Laten we zeggen beter dan 3. Oké. Okay. En 2. Voor mij is de volgende 1, 4, 2, 3. Oké, okay, want 2 is moeilijk. Het idee is heel goed. Maar je vindt hem of heel leuk, of je vindt hem prima. En qua animatie gewoon staat deze met zit op 1. Maar ja, wat verwacht je? Je kan hem ja, nooit vergelijken klopt, met een film die... uit Toy Story, ik kwam 95, toch? Volgens mij wel. Weet het zeker, weet ik niet. En had je ondertussen al Spider-Man gezien, of moet je die nog kijken?
Die moet ik nog zien. Ik ga er morgen naartoe. Ja, ik wil ook nog binnenkort even checken. Nee, Toy Story is echt... Qua humor is hij goud waard. Ja. Tom Hanks, jongen. We gaan over animatiefilms. En ik weet het technisch gezien is het geen animatiefilm, maar live action gemaakt in CGI. I don't care. Ik vind het jammer dat Whoopi Goldberg niet meer de hyena speelt. En ze hebben ook andere namen nu. Ja. De enige originele is Mufasa. Ja. Maar ja, dat is ook gewoon... Die man is 87. Die man is ook een gem, hoor. Echt niks over die man te zeggen. En ik ben heel erg... Om even terug te gaan naar het game. Dit vuurwerkstuk vind ik best goed. Waar is de rest? Ik had graag meer van zulke scènes verwacht. Want dan heb je ook een idee van... Hé, ik travel ook met anderen die een ander doel hebben. Want Callum slash Serena, dus je echte rifle character, is gewoon verslaande gyms. Trevor is vang alle Pokémon's, Geno danst alleen maar en Shauna weet geen voor de fuck niet wat zij wil doen. Dus ja. Hoe gaat het met de trainers? Praat me er niet van. Ah, bloody. Ik ga ondertussen even iets checken voor die Snorlax. Ik weet niet of ik ergens nog iets kan krijgen wat die Snorlax makkelijker maakt. Misschien een fighting move, I don't know. Zo, dat heb ik ook gedaan. Ja, je moet nu toch nog eerst iets vangen. Comfrey Town, heb jij nog iets speciaals? Nope. Dan zou ik graag Fifo hebben. En met deze krijg je alleen maar home class en heb je ook niet zo heel veel aan. Moet je dat vuurwerk kijken? Ja, zeker. Ja, moet je kijken. Welk level is eigenlijk die Snorlax? 15. Ja, oké. Okay. Ik ga wel één ding doen. Kijk even of ik die Venoshock kan halen. Maakt tenminste die Snorlax een stuk makkelijker. Ja, oké, okay, duidelijk. Ik doe ook rustig aan, want dan kan jij als eerste de Snorlax fight doen. Zullen we niet als de kut zien nog twee werken? Oh shit, ik zat nog te hoog. Oh ja, je moet sowieso nog iets vangen op route 6. Dus ik heb alle tijd. Ik vind het wel interessant. Kijk, de Parfum Palace lijkt een beetje op Buckingham Palace. Of tenminste, gewoon een groot paleis. Mm-hmm. Zullen ook zeggen, Buckingham Palace moet wel een Sword and Shield zitten bijna. Ja, ik wil bijna zeggen, zoiets vergelijkbaars moet dus ondertussen wel gaan zitten in Sword and Shield. Gewoon een gigantisch paleis. Dat is wel gebaseerd op Engeland, dus het moet wel iets hebben wat daarop lijkt, vind ik. Nou ja, we zullen zien. Ik hoop dat tenminste dat... Dat is gewoon even een paar monsters laten zien. En dan ook gewoon echt de weekly updates voornamelijk gewoon houden op... Oké, deze Pokémon komt terug. Deze Pokémon komt terug. Dat ze voor de rest niet zo heel al te veel gaan spoilen.
Ik kan nog hopen. Kom op, laat even heel eerlijk zijn. Ik ga je weer een briefje geven. Alles gaat gezegd worden voordat de game... Ja, en daar baal ik weer van. Dat ze gewoon zeggen van, nee, deze, al deze Pokémon's komen erin. Oh, for fuck's sakes. Ik ga naar Gamescom dit jaar. Had ik ook al tegen je gezegd. Ja, ga je weer met de pup? Nee, ik ga met mijn zus. Aha. Oh ja, zij ja. Dus ik ben benieuwd naar wat voor demo ik te spelen krijg daar. Demo wordt direct geditemind. Alle Pokémon zitten erin. Ja, dat wil die mij zien. Nou, ik zou het onzin vinden als ze dat als antwoord geven van, nee, alle Pokémon zitten erin. Ja, oké, maar wat was dan het ding? Ja, nee. Hoe het eigenlijk in elkaar zat, we konden niet alle Pokémon erin stoppen. God, mijn control stick van mijn 3DS ja? Is eraf gevallen. Meen je die? Yep. Kan je die nog eraan maken? Nee. Oké, dat is fijn. Maar het voelt wel eens tegelijk een stuk beter. Ja, maar je speelt nu op de D-pad, of niet? Nee. Maar even, je cirkelpad is er afgevallen? Ja. Dan kan je toch gewoon met de D-pad spelen, of ben ik gek? Je kan nog steeds een cirkelpad gebruiken. Oh. Ik kan het ook wel even af, want het is schouwer dit. Nou, het voelt gelijk een stuk beter, zo'n controlstick. Ja. Fair enough. Oké, okay, kan die weg, kan die weg. Maar een encounter voor route 6 is... Yes! Wat is het, Honedge? Honedge! Nice. Ik zit zo te wachten dat Honedge niet in Sword and Shield komt. Dat zou ik humor vinden. Want Solrock en Lunatone zat ook niet in Sun and Moon. Dus volgens die logica... komt het niet in de game. Je weet wat je nodig hebt voor een... Nice, weet wat je nodig hebt voor een Honedge? Nee. Hoog level en volgens mij de Duskstone. Kom voor check, ik moet toch wachten. Radidadida... Honedge. Even kijken. Ja, het evolueert in Duplate bij level 35. Wat, oké, redelijk is. En hij evolve met een Duskstone. En de eerste Duskstone die wij kunnen krijgen is in Laver City. De plaats van de zesde gym. Dus rond die tijd zou je dan ook waarschijnlijk een Duplate hebben. Dus dat komt mooi uit. Oké, dan gaan we hier rustig door. Kan je ondertussen Parfum Palace doen? Wat heb 3DS met het afvallen van de stick? Dit is de tweede 3DS die ik heb die hetzelfde probleem heb. Ah, nou. Heb ik even Venoshock. Hebben we die binnen? Die worden graag die even hebben. Bla, haal maar tackle weg. Ja. Is jouw encounter onderhand of niet? Heb je dit nog niet? Nee, ik wacht tot jij Snorlax hebt. Want als ik Snorlax als jij ze tegenkomt... Op route 6. Op route 6? Dat was die Venipede. Ja. Nee, als ik op route 7 Snorlax doe, kan jij geen Snorlax meer vangen. Want dan kan ik hem killen en dan hebben we onszelf de ding gedenied. Dus daarom wacht ik gewoon even rustig. Hier eerst. Welke viskman überhaupt? Even kijken, wat hebben we nog? Pokémon. Yo, Bernard, wat zijn je... Het ziet er heel dom uit zonder een C-stick. Uh-huh. Ik kan Honklas gaan halen. Uh,
had ik daar kut voor nodig? Ja of nee? Dat is de vraag in deze situatie. Dan kost de zelfleading royaal nodig. Nee, oké, dan kan ik gewoon even terug. Ga ik even kijken wie het kan leren. Ik heb het sowieso nodig, want ik weet voor 80% zeker dat die Snorlax weer rest heeft. Oké, dan moet ik alleen die rail gaan vinden. Hallo, Furfru. Oh, ik was vergeten dat Furfru best snel is. Maar gelukkig is de Climate Tankje genoeg om gewoon alle hits te taken. Oké. Is dat Honkloss? Dat is Honkloss. Mooi. Even kijken, wie de fuck kan leren? Dat is de vraag. Ik heb ook nog een Citrusberry, are you kidding me? Niemand kan leren, dus waarom ben ik op zoek gegaan naar dat ding? Doe dit. Ik maak even een hele rare Grimer. Maar dan maakt de fight tegen Snorlax zometeen prima. Serena, fuck off met je protect. Oké, let's go. Ik doe maar even wat trainers. Dan kan hij eigenlijk tenminste in alle rust proberen Snorlax zo meteen te vangen. En dan kan ik rustig even de Grimer levelen zodat hij de Snorlax met een hoge zekerheid kan killen. Hoppakee, dat ik daar. Skidoo. Oké. Die is level 19, dat is heel mooi. Is level 16, leer jij nog iets? Nope, oké. Wat ben je nu eigenlijk aan het doen? Snorlax zat bevechten. Hm? Snorlax zat bevechten. Oh, je bent al bezig met Snorlax. Ja. Oké. Hoop dat hij me vangt. Drie keer eruit. Oh. Ik was niet op beeld, omdat mijn capture card eruit flikkerde werd. Ik hoop zo dat hij tenminste nog dit haalt. Dat je capture card tenminste X en Y nog overleeft. En Sun and Moon dan? Sun and Moon kan ik perfect op Citra runnen. Dus ik kan je best spreken gewoon op Citra normaal runnen. Jezus Christus. Ga ouwe hoe met die kutkabel. Okay. Ik ben met super potions en met potions dat probeert te overleven. Maar zijn defense is zo hoog op dit moment dat ik niks kan doen. Wat heeft hij dan? Ik alleen maar curse opgezet ofzo? Defense scroll. Oh, dat is kut. En amnesia. Ja, dan kan je me ook niet echt damage. Ik ben geparalyzed door Lick. Oh ja, hij heeft Lick in plaats van Body Slam. Body Slam op level 15 zou wel erg goed bij zijn. Klopt. Maar ja, Snorlax tegenkomen op level 15 is ook echt heerlijk. Mensen vinden nog steeds erg dat je Miltank zo vroeg tegenkomt, dat hij level 20 is. Snorlax is gewoon is eigenlijk te hoog gegrepen voor zo vroeg in de game.
Zo. Oké. Dan weet je wat, je bent toch die aan het bevechten. Ik doe hem gewoon. Kan ik mijn dupes class callen wanneer je zover bent? Fuck. Oké, let's go. Maat, wat is er met die kabel gaande? Kabel is gewoon kut. In de afgelopen uur in die recording heb je volgens mij 35 keer... Maar dat pakt de audio ook op, hè? Erla is heel weg. Godverdomme. Zo. 3. Ja! Mooi, op Snorlax. Als het op de capture card ook nog te zien is. Ja, te zien. Oh, dat bedoel ik met de citrusberry. Je had een citrusberry. Nou ja, met een... Snorlax. Mooi, dan kan ik ook gewoon gaan kijken naar iets om dat te vangen. Nou, dat was de Snorlax bij mij. Hoe heb je ze zo verslagen dan? Ik heb een Grimer nu met Fennel Shock, Poison Gas en Infestation. Kom je nou weer aan een Grimer? Hoe kom ik aan een Grimer? Vraag je dat nou echt? Ja. Harm. Ja. Kan jij Discord checken? Oh. Goedemorgen. Ik heb by the way een B-barrel. Nice. Wat is de animatie lelijk van B-barrels, hè? Tyfus. Kijk, ik heb 4 Great Balls en 9 Pokeballs. Oké. Okay. Is er nog iets speciaals aan de route? Nee. Nee, voor mij vervangen bedoel ik. Gauwe hoer met die kutkabel, jongen. Gas. Wat heb ik voor illegale capture card gekocht dan? Ja. Oké, dan wordt gewoon binnen tot God. Sorry, binnen tot Arceus. Wat zeg je? Je hebt de verkeerde God, denk ik. Oké, schiet me maar neer. Wat dan? Het is een Illumise. Fuck, Snorlax gekoppeld aan Illumise. Meen je dit? Ik wil het best in mijn team stoppen zodat je Snorlax hebt, maar ik had een Roselia kunnen krijgen, een Krogunk. Een Flabébé. Een fucking Swirlix. Oh, Krogunk met Snorlax zou echt een goudcombi zijn. En ik kreeg een fucking Illumise. Kijk, ik wil me best opofferen voor een paar Sollinks, maar... er zijn grenzen. Echt. Nou ja. Weet je wat we nou doen? Jij gaat als allereerste de cave zo meteen in. Ik ga eerst even wat stuff kopen, want ik heb geen geld. Ik heb bijna geen pokeballs en potions en dat soort meuk meer. Hoe is het, chef? Want ook is de kans redelijk groot. Als jij tenminste iets kan vangen, kan ik misschien nog iets beters krijgen. Want even no joke, mijn afgelopen encounters zijn als volgt. Ladyba. En voor mij was dat Plussel. Nou kijk, Venipede vind ik nog niet erg. Maar nu dan weer een Illumise. Kom op, er zijn grenzen. Er zijn fucking grenzen. Ga me echt de deken uitleggen. Oh mijn god. Ja. F. Oké, dan mag ik return op die, nu ga ik mijn pack op die. Oké. Okay.
Oh ja, dat grote kasteelachtige ding. Wat is dat ook weer? Is de Battle Chateau. Volgens mij kan ik hem skippen. Ja, kan ook. Moet ik weer een battle doen? Ja, ja, het is de muziek klinkt. Het is Trevor en Tierno. En jij mag samen koppelen met je rival. Ah, ja, maar ik dacht je kan het skippen, maar... Nope. Oké, okay, is het alles hier klaar? Ik kijken of de recording wel liep. Maar gelukkig wel. Ja. Oké, okay, dan pakken we Bulbasaur. Bulbasaur, Ivysaur bedoel ik. Zullen we die vooraan? Kunnen we de rival battle gewoon fixen? Zo, lek, gek, niet normaal. Het zijn pas maar twee Pokémon op het veld. Ja, moet je nagaan. Het schijnt, ik heb een video gezien. Ja. Als je 6 Hoopa unbounce. Ja, die heb ik gezien. Neerzet. What the fuck? Dat was Oras, hè? Boom, weggame. Ja, 10 FPS. 10 FPS. Nee, volgens mij in Oras crasht je de game. Oh ja, wat bedoel ik? Oras crasht je zelfs. Dat is toch briljant? Jezus. Kijk, ja, wie heeft er dan ook 6 Hoopa unbounce, maar dat tezijde. Ja, zo. Het kan wel. Dat wil je eerlijk zijn. Je kan de game zo hard cheaten dat je het gewoon kan doen, dus... Ik wou het zeggen, als ik het wil, kan ik ze sowieso al eens inspannen. Geen probleem. Dus ja, in dat opzicht is het niet raar, maar het is wel zo van... Het zijn grote Pokémon. Dus stel nou je het Moltres, Zapdos en Articuno gehad... Wat ook gewoon grote Pokémon zijn, had je hetzelfde probleem gehad. Ja. Wauw! Ze zijn mijn tegenstander aan het uitmoorden. Oh, ze hebben mijn tegenstander uitgemoord. GG. Corvus is een bitch. Mm-hmm. Gewoon opletten dat hij geen soort... Corvus does sword steps. Ja, ik wilde net zeggen. Even oppassen. Maar op het moment dat hij sword stance doet, dan wordt het gevaarlijk. Dan ben ik al! Fuck. Hij heeft Vice Grip namelijk. Mm-hmm. I know. Lukt het? Of Ik heb heel veel moeite. Welke Pokémon heb je eigenlijk niet uitgezonden dan? Dunsparst. Ja, dat is een goede keuze. Maar hoe moet ik je Vice Grip missen? Weet je hoeveel PP Vice Grip heb? I don't know, 20, 25? Dat is geen tackle of pound move, dus dat kan geen 35 of 40 hebben. Rest in peace, Dunsparce, een critical hit. Oké, Dunsparce was... Maar ja, wat was Dunsparce ook alweer? Dunsparce was... Ja, oké, dat is zonde. Dan? Fletchinder. Auw. Jezus, Psylocke ook door een critical hit. Dan gaat dus de Grimer. Beard off. Be barrel. Doe wat. Even serieus, ga ik gewoon naar dood door een fucking Corvish. Nee, oké, okay, Corvish is gone. Eén sword stance, wat ja. Één sword stance kan doen. Ja, maar het is een plus 2 attack, hè? Hou daar rekening mee. Organized boxes, oké, laten we even kijken. Wat hebben we hier? Battle box. Here we go. Je hebt 7 boxes in Squirtle is evolving. Ja, nou, beetje goed nieuws, maar voor de rest is het ook echt gewoon... Nee, je kan elke Pokémon die we vervangen hebben tot dit weer de box gelijk gehad. Even kijken, dat is dus mijn Fletchinder. Dat is dus Grimer. Nou, ik ben tenminste blij dat Grimer nog zo lang is gebleven. Ik vind het zonde, maar het is tenminste tot... Ja, maar het was allebei niet gebeurd als er geen critical hits waren gevallen. Ik heb 2 criticals in mijn back gehad. Ja, weet je wat ergste is? Nou. Die plus 2 maakt er niet uit op de critical hits. Na een tijdje zijn critical hits gewoon zwakker dan als je een plus 2 of plus 4 doet.
Nou, ik ga terug naar de stad om het dorpje gaan we nu Poma's erin stoppen of zeg nee, je weer wachten? Nee, wachten. Hou er rekening mee. We hebben nog sowieso 4 encounters. En misschien zelfs 5. Dus nee, het zijn nog iets te veel mons om nu Tiemann te gaan aanpassen. Wow, we mogen op zich voor de rest niet... Oh, wacht. Jij hebt kut Pokémon. Nou, wat bedoel je? Ik heb een Ladyba, een Illumise. Hey, wees blij dat het er maar 2 zijn. Toegeven, ik had beter gevonden als Bibero dood was. Gewoon, ik heb nog steeds een Azurill. Als het eenmaal straks een Azumarill is, ben je blij. Ja, als het zover komt. Oh ja, kan maar tot 10:50 trouwens. Moet nog wat fixen in het programmering voor de televisie. Moet het precies 10:50 zijn? Rond die tijd. Ja, oké, maar dan kunnen we nog redelijk veel progress maken.